Dit baggerskip werkt als een soort van stofzoeger. Via een buizenstelsel van 8 kilometer komt het sliek dan uiteindelijk in een depot bij Oudegeer. Het uitbaggeren van de Oude Veen is nodig om ervoor te zorgen dat het water goed bevaarbaar blijft. Maar ook om de waterkwaliteit te verbeteren. Nou, daarmee zal het water schoner zijn, met schonere bagger, schoner water. En daardoor zal ook onderwatervegetatie weer beter tot ontwikkeling komen die van oudsher hier in de Oude Veen thuis hoort. En dan zal ook de visstandsbeheer weer meer natuurlijk gaan worden. Als het sliek in het depot indroegen is, zal het broekt worden als landbouwgroen. Dat er fosfaat in zit, is daarbij geen probleem. Als je daar mais op verbouwt, dan is het eigenlijk in het tweede jaar alweer teniet gedaan. In totaal wordt er 300.000 kub sliek uit het natuurgebied hellen. Daar binnen maar liefst 12.000 vrachtwagen vol. Boppe Wetter zag je er haast niet van, maar de baggeraar weet correct wat hij doet. Door middel van GPS zie ik mijn diepte en voor mij zie ik alleen maar bubbeltjes en bagger als ik dat ik het echt schoonmaakt. Het is voor het eerst dat er zo ingreven baggeren wordt in de Oude Veen. En de verwachting is dat het voor de vaarwegen voor de komende 15 jaar nou klaar is. En de natuurgebieden kunnen er zelfs wel 40 tot 50 jaar wet zien. Nou ja, dat fosfaatrijke bagger zal niet zo snel meer ontstaan. Hè? Want wij hebben inmiddels natuurlijk ook ander type wasmiddel. En de landbouw gaat ook andersom met meststoffen. Maar de aanwas van bagger is gemiddeld genomen 1 à 2 centimeter per jaar. En dat is wel zo dat aan de westkant van de meren vaak wat meer is. Door opstuwing van de wind en water. Dat die aanwas die zich daar neerzet. De Oude Veen is een belangrijk recreatiegebied. Daarom is de bezochte oerlijst van recreanten zo volle mogelijk te behalen. Het bagger je terug onder het nieuwe breedseizoen of een froostperiode.